de scholen nog wel zijn, kastanjebomen op het plein, de zware deur. Platen van de ridders met een kruis en van Goejan voor wel een sluis. Geel in kleur, een mooie school, daar stond je met een pas gejate sigaret in het fietsenrek. En van ellende groen en geel opnieuw een plek. Maar ik kom voor het eerst in aanraking met de muziek van Harry Bannink. Dat weer eigenlijk, nou ja, van mijn gevoel is het toen ik 18 weer en op een kleinkunstacademie kwam in Amsterdam. Maar het is eigenlijk al van volle jaren, maar het was gewoon een soort onbewust. Want iedereen had waarschijnlijk jongen naar Sesamstraat, Klokhuis en film van Ome Willem. Dus al die liedjes die ken je wel, maar je weet gewoon net dat het van Harry Bannink is. Je had daar net een naam bij. En op mijn 18e toen waar ik oornaam op de kleinkunstacademie. Nou, dan heeft hij hoofdvak, dat is gezongen repertoire. En begonnen we in het eerste uur, de eerste lessen, ik met versjes van Ja, zuster, nee, zuster. En dan spelen mij Henny Vrienden en Loes Luca. Hoe komt het je zo niet? Hoe komen ze zo bij die? Ze zijn me vregen, ik zou daar weten toen erbij komen. Nou, volgens mij hebben we de familie van Bannink, dus zijn vrouw en zijn dochter, hebben daar een grote stem in horen. En volgens mij ben die maar naar me kwam. Dus ik ben toen een keer Westerschen. Nou, ik stief vorig jaar in een voorstelling van Orkater. En daar hadden ze Westerschen. En toen hebben ze me officieel vregen van was dat, want ik ben wel heel erg vereerd. Boven onze helder hemel aan de sterren pinkelen. Voor ons de besneeuwde vlakte, alle tuintjes slinkelen. Vaak luister in de verte hoor ik boven huilen. Die moeder boze komt naar de nergens kunnen wij schuilen. Houden gaat de zee. Van de eerste dag was les en de cellen gaat de vaart. Van de eerste dag was les. Hij heeft altijd van die liedjes waar je meteen inschiet. Nou ja, neem nou Ja, zuster, nee, zuster. Dat zingen al generaties lang, zingt iedereen dat. Er is dus iets met zijn teksten wat mensen dat doet onthouden. Maar als je het gaat zingen, dan merk je altijd dat er instinkertjes in zitten. En was de mens Harry Bannink er nooit geweest? Hoe had uw carrière er nooit gezien? Waarschijnlijk had ik dan in Rotterdam in de goot gelegen. Ik beschouw de dag dat Harry Bannink mij belde en hij mij vroeg of ik hem wilde helpen met de liedjes bij Klokhuis en Sesamstraat. Beschouw ik nog steeds als een van de betere dagen in mijn leven. Het is niet zo dat ik hem hielp met componeren, maar het was meer dat ik de helft van het werk overnam. En als die liedjes klaar waren, hij maakte zijn liedjes thuis en ik maakte mijn liedjes thuis, dan ontmoetten we elkaar in de studio. En daar zat een orkestje klaar en werden liedjes gespeeld. En ik merkte eigenlijk al vrij snel dat ik, als ik naar de studio ging, eigenlijk alleen maar daar naartoe ging om te luisteren naar zijn liedjes. Omdat ze allemaal, zonder uitzondering en ook tot het laatst toe, zo goed waren. En wat was er mooi aan de persoon Bannink voor u? Ja, nou, het was een echte heer. Het was meneer Bannink. Ik zei dan wel Harry, maar het was iemand die een bepaald soort reserves wel had, maar ook heel hartelijk en vriendelijk was. En had een ongelooflijke staat van dienst, maar hij stond niet op zijn strepen. Hij stond echt open voor andere suggesties en hij kreeg toch uiteindelijk altijd wel wat hij wilde hebben. En de soldaten zijn niet meer van tin. Dit is het land waar grote mensen wonen. Wees maar bang, je hoeft er nog niet in.
die verschillende kanten erom die het heel leuk vinden. De ene kant is natuurlijk absoluut die humoristische kant. Die teksten van Annie M. G. Schmid, die ontzettend grappig binnen. Dus dan, ja, wat is er samen met één vrijer bijvoorbeeld. Zo'n duetje, maar dan hebben we Henny Vrienden. Nou, in dit geval hebben Loes en ik tussen nu zien. En dan bij verkering maar Ian en dezelfde jongen. Het is ontzettend leuk om te doen. Maar er zijn dus ik een heel stuk mooie ontroerende liedjes. Dat we gelukkig dit concert ik een soort van in de show hadden. Met z'n drieën naar de film, gezellig gaan we aan. Met z'n drieën in de club vandaan. Dat is zo lekker man. Wij doen samen met één vrijer. Hij heet Nico Meijer. Hij brengt rozen van ons mee. Een roze van ons. Nico, hou je nog van ons? Hou je nog van ons? Kijk, wat heel veel muzikanten doen of componisten die een tekst krijgen van iemand anders, dan hebben ze een muzikaal stokpaardje. De ene schrijft graag tango's, de andere graag reggae en noem het maar op. En dan gaan ze zo'n tekst proberen ze te wringen in dat metrum. Net zo lang hakken en aanpassen tot die daarin past. En waardoor je hele rare verwrongen zinsconstructies krijgt en de klemtoon verkeert en hier en daar. Dat deed Harry helemaal niet. Die las een tekst en dat was dan ook het metrum, het ritme van het liedje. En daar speelde hij dan gewoon omheen op een onnavolgbare manier. Vluchten kan niet meer.